Nou, Merel die kwam met een heel goed idee om frituurolie te gebruiken. Ik maak precies mijn ogen dicht, maar dat maakt niet uit. Gewoon boksolie. Ik zie hem, gast. Oh shit, jongen. Kijk wat een gas geeft hij. Ja hoor. Zo lekker reden. Kijk, kom op. Nou, we gaan lekker onderweg naar de supermarkt. We hebben een paar dingen die we nodig hebben. Als je gewoon goed eruit wil zien en je spieren moeten goed zichtbaar zijn, heb je gewoon olie nodig. Daar weet ik alles van. Ik heb mezelf heel lekker ingeolied. Ik dacht al, wat ruik ik? Dat ben ik. En dan hebben we natuurlijk geen geld, maar we hebben wel sokken. Dus, maar ja, ik bedoel, de oogjes van de Merel, die moeten wel eens goed doen. Oh. Gaan we hier scharen? Ja, we gaan het aan haar knippen. Universeel, dit gaat goed komen. Universeel, hè? We moeten wel even de supermarkt geloven. Ja, dat is waar. De Merel die kwam met een heel goed idee om frituurolie te gebruiken. Deze is nog beter. Deze heeft een betere tuut, dames en heren. Hoe kort voor de toeschouwers? Misschien moeten we Milan even bellen, advies voor gel. Laat dat even doen. Kan hij misschien wel ook tips geven? Wat vind je van deze gel? Milan, luister. Ik heb even je hulp nodig. Wij hebben gel nodig. En aangezien jij toch wel de koning haar bent. Wat is goede gel? We staan in de supermarkt. Ja, ik koop met gel niet in de supermarkt. Je bent te goed voor de supermarkt. Nee, maar ik koop het licht aan het haar. Maar ik zou dan een soort van klei slash wacht nemen. Oké, we staan bij de bal en we proberen dus nu dit allemaal te kopen van sokken. Nou, mensen, het is ongelooflijk. Maar het is gelukt. Wie had dat gedacht? Oké, 15 is daar. Heb jij hem ready, de camera? Ik heb hem ready. Oké, ik bel aan en dan doen wij zeg maar dezelfde trucje. Ik heb het koud. Ik ook. Jawel! Jawel! Hoe is het? Jij bent Mark. Ja. We ritsen. Ik ben Milan. Mogen wij heel eventjes binnenkomen? Ja. Wij hebben begrepen dat jij een schoenenfreak bent en houdt van mode en alles wat erbij komt kijken. Ja. Het is ook wel te zien, hè? Kijk even. Ja, echt stylish. Ja, snap je? Yeah. Mocht je je afvragen wie wij zijn en wat we doen, ik ben Milan, dit is Ritsen. Wij presenteren voor Coke TV. Wat we vandaag gaan doen, we gaan heel veel doen wat te maken heeft met schoenen. Daar weet je later meer over. Maar eerst is het zo dat we een Zumba lesje moeten doen. Kan je een beetje dansen? Alleen die Millie Rock. Waarom we een selfie maakten met deze Polaroid camera is omdat we dingen gaan fixen. Om een beetje te ruilen. Zo van, ja, heb je een foto van ons, dan krijgen wij dit van jou. We hebben geen geld, hè, dus dan moet het maar met foto's. Skeren boys. En de foto, die heb ik hier, die is nu ontwikkeld. Hij is gelijk goed. Je staat kijk eens. Het is een heel goed begin van de dag. Let's go. Shit. Geen verkopers aan de deur. Hebben wij weer. Nou, dan gaan we weer. Als zijn moeder is, krijgt hij zijn moeder confetti in de mail. Hoi, ben jij Matthew? Ja, dat ben ik. Matthew, wij zijn van Coke TV. Wij hebben de vraag of jij met ons mee wilt, zodat wij jou een fantastische dag gaan bezorgen. Oké. Okay. Vallen we even met de deur in huis, hè? Ja, zeker. Heb je plannen vandaag? Ja, eigenlijk wel. Afspraakje met iemand. Oh, een date. Ja. Oh, echt? Ja. Hoe laat heb je het date? Hoe laat? Oh, nee, dat gaat lukken. Oké, we zorgen voor een leuke tijd en je komt op tijd voor je date. We gaan zorgen dat jouw date straks niet een blauwtje loopt. Nou, we zijn van binnen geslopen, meteen aan de muur. Kijk, deze held, man. Ja, ik ben even blij dat ik zeg maar niet aan de andere kant van de ring sta. Het is wel extra druk om echt iets moois te organiseren. Anders krijg ik ook zo'n flinke slag in mijn mail. Matthew, jij zal wel denken, wat gebeurt hier in hemelsnaam? Ja, precies. Toch? Wij hebben vandaag de opdracht gekregen om dus speciaal voor jou, met al je talenten, alle dingen die je leuk vindt, iets bijzonders te bedenken. Het was een moeilijke taak, we hebben namelijk beperkingen gekregen. Ja. Maar wij gaan proberen om zo goed mogelijk jou te promoten, als het ware. Want jouw droom is eigenlijk om dus in Thailand te gaan boksen. Ja. Nou, nu is het wel heel kort dag om te zeggen, nou weet je, we pakken vliegtuig naar Thailand en dan gaan we lekker potje boksen. Wij zijn op zoek gegaan ten eerste, want wat heb je nodig om er gewoon goed uit te zien? We hebben een kapper geregeld, maar we hoorden ook net, je bent aan de kapper geweest. Ik moet ook zeggen, je haar ziet er... Fijnheid. Nu willen we eigenlijk met jou ergens naartoe om deel 2 van onze verrassing te onthullen. Maar dan moet je met ons mee. Meer mag ik niet vertellen, meer kan ik ook niet vertellen. Ga je mee? Yes, ik ga mee. Let's go. Hey, warm worden. Vogeltjes pakken. Goedemiddag, welkom. We hebben de zin in zie je. Ja, zeker. We zijn helemaal ready. Ik moet wel zeggen, ik ben denk ik de meest aritmisch persoon die hier in deze zaal aanwezig is. Maakt helemaal niet uit. Ik heb er zin in. Zoek lekker een goede plek. Nou, plek genoeg jongen. Ga jij daar in die hoek? Ja. We'll be right back.
Oké, dit was super, super, super tof, ondanks dat het niet onze opdracht was. Vind je het leuk? Ja, ik vind het echt leuk, man. Gelukkig, oké. Ik zie dat iedereen helemaal blij is. Dikke, vette smaak op het gezicht. En nog even dankje, we zijn er toch mee bezig. Onze Polaroid hartstikke van ons bedankt. Samen. Ah, bedankt. Dankjewel. Leuke herinnering. Ja, toch? Die kan je ophangen. Boven je bed. Eigenlijk ben ik heel benieuwd hoe het bij Merel gaat. Ik weet zeker dat haar opdracht niet zo leuk is als deze. Nou, kom maar even mee, dan gaan we je eindelijk uit alle spanning verlossen. We gaan hier zo naar binnen. Ja, ik denk dat we het maar gewoon moeten gaan vertellen. Ja. Jij bent kickbokser, wil ooit vechten in Thailand. Dus wij hebben een cameraman, we hebben olie meegenomen, we hebben licht, gel, alles vandaag meegenomen om voor jou de perfecte promofilm op te nemen van je lichaam, van je bokskunsten. En we gaan zorgen dat het zo'n mooie video wordt, dat als iemand zich afvraagt wie Matthew is, dat je ze deze video laat zien en zeggen, en nou wil ik in Thailand komen boksen. Vind je dat leuk? Ja, super. En als klapper op de vuurpijl mag je ons in de promofilm gebruiken om af en toe eens een klap te verkopen. Ja. Vooral Peter. Yes, we zijn bij Woei Rotterdam. Ik weet natuurlijk dat jij een enorme schoenenfreak bent. Dat hebben we gelezen op het briefje. En wat we hier gaan doen is hele toffe schoenen van jou uitkiezen. Wat we daarmee gaan doen, dat vertel ik pas later. Laten we zo naar binnen gaan met de scout en een heel tof paar uitkiezen. Oké, jongens, ik hoop dat het überhaupt gaat lukken dat we een paar kunnen fixen. Weer af voor een foto, maar ja, dat moet goed komen. Beetje charmers in de strijd gooien. Oké, jongens, dit is Woei en Mark is vandaag de gelukkige. We gaan een heel tof paar voor hem uitkiezen. Wat we met dat paar gaan doen, dat weet hij nog niet. Het enige wat ik kan zeggen is dat we een wit sneakerpaar nodig hebben. Wat vind jij ervan? Ja, zijn wel mooi. Wat vind je van deze witte? Ja, zijn ook wel mooi. Welke maat heb je? 46. Die heb ik helaas niet meer in je maat, man. Ik zag verderop ook een hele toffe. Wat vind je hiervan, Mark? Ja, deze vind ik wel echt mooi. Ik ga even kijken of ik je maat heb, ja? Oh, je mag doen, jongen. Ik heb al 46 voor je. Kijk eens, ja, ga jij eens even passen. Oké, wacht, hoe gaan we dit doen? We moeten dus een foto maken. En dan heeft hij ook gelijk goede promotie, want wij zijn wel boykies. Precies. En dan zeggen wij van, joh, oké, voor deze schoen krijg je een hele tof foto met ons erop. Neem hem aan en wij ruilen. Hoe zit het? Ja, het zit echt perfect. Hey, Woei, ik heb een klein vraagje. Het is namelijk zo, vandaag hebben wij de opdracht gekregen om de schoenen te fixen in ruil voor een toffe foto. Zou je het eventueel tof vinden als we hier gewoon een hele coole foto maken en dat je dan die schoenen aan ons geeft en dat jij de foto krijgt? Nou, dat is gewoon niet vraag, jongen. Oké, tekst. Een fotootje maken en de schoenen inpakken. Maak precies mijn ogen dicht. Maar spannend, dat maakt niet uit. Top. Oké, ik heb natuurlijk twee foto's, dus eentje voor de ene schoen. Dankjewel. En eentje voor de andere schoen. Alsjeblieft. Hoppakee. Twee schoenen gefixt. Alsjeblieft, ja, jongen. Dankjewel. En wij gaan er weer vandoor. Oké, Matthew, jij bent natuurlijk de expert. Nu is het natuurlijk, we hebben een paar hele toffe shots die we gaan doen. Hoe denk je dat jij het beste eruit kunt zien? Wil je liever zonder shirt, met shirt? Ik denk wel het beste zonder shirt. Zonder shirt dacht ik ook, okay. Man. We hebben een beetje olie bij ons, het is niet ideale olie, maar we kunnen het een beetje doen, dat je toch een beetje de spieren weer naar voren komen. Wat natuurlijk belangrijk is dat we net voordat je de shoot gaan doen, moet je spieren een beetje uitzetten. En dan moet er gewoon bloed naartoe en dat zijn gewoon simpele oefeningen zoals dips of push-ups. We doen het lekker bij de schouders, recht, en dan gaan we echt heel rustig, langzaam een beetje. Ik had ook wel meegedaan hoor, maar ik werd net, moest even, ik werd gebeld. Een keertje. Voet een beetje zo, is niet al te hoog en dan is het zeg maar 1, 2, oh, kan goed focussen. Tak, tak. Nou, ik heb wel een sixpack hoor. Ik heb hele koude handen trouwens. Moet het wel een beetje een goede laag, hè? Ja, nou, dit is goed, dit is voldoende. Kijk hoe shiny al meteen. Dat gaat meer wat doen, hè? Zo, je ruikt wel helemaal lekker naar olie ook. Precies. Gewoon boksolie. Kijk dan. Shiny. Shiny. Dus ik kan zeggen, we gaan gewoon het licht opbouwen. Dan gaan we gewoon f***ing lijpe shots maken. Ons beast die staat er al. Nou ja, dames, als jullie geïnteresseerd zijn, hij heeft al een date. Maar je weet nooit hoe het gaat. Dat weet je maar nooit. Onze cameraman is lekker bezig. Dus langzaam begint het een beetje plaats te vinden. En we zijn bij Jelle beland van Customs by Veler. Tof dat we mogen langskomen. We hebben Mark meegenomen. En nu is het zo dat wij dachten, ja, we moeten natuurlijk langs jou om een hele toffe custom te maken. Dus misschien moeten jullie even een beetje sparren van wat Mark wil en wat jij tof vindt. Ik laat het nu aan jullie over. Nou, vertel. Dat was weer vet om te zien. Bro, dit was gewoon wel een mooie combinatie. Gaan we fixen. Let's go. Ik gebruik leerverf voor. Daar voeg ik wat producten aan toe waardoor het heel strak om de schoen gaat zitten. Dat het zometeen lijkt alsof het die kleur leer is en dat het niet meer eruit ziet alsof het geverfd is. Hoe ben je begonnen met dit? Ik heb ooit een keer een filmpje op YouTube gezien van iemand die zijn schoenen aan het pimpen was. En toen had ik een paar fans staan die ik gewoon echt saai vond en ik wilde er wat mee wat anders is dan anderen. En toen heb ik besloten dat filmpje gewoon een beetje na te doen en daar mijn eigen draai aan te geven. En toen kwam ik erachter dat ik het zo leuk vond om te doen. En hoe ben je eigenlijk in de fashion gerold? Van het begin af aan.
was gewoon bezig met fashion. Probeerde ik altijd zelf iets aan te trekken wat mij fijn voelde. En wat ik gewoon mooi vond. Niet echt naar andermans mening ging luisteren. En toen uiteindelijk ben ik toch maar naar fashion school gegaan. Wat me zeker bevalt. Eigen kleding maken en designen. Ook gewoon lekker anders zijn dan de rest. Ja. Hé, maar Rits, wij moeten natuurlijk wel een goede deal sluiten. We hebben natuurlijk nog die Polaroid camera. Zullen we hem ook gewoon twee foto's geven? Twee foto's voor twee schoenen? Juist. Hoppakee. Gang shit, man. Hoe heet het? Bondage. Kinky wel. Dat is bondage. Oh. Nou, Merel, ik kan wel zien dat het niet jou echt ligt. Maar ook hier is het, dit is leuk om te zien ook. Dit wat? Ja, het ziet er goed uit. Ik denk echt wel dat het een super vette promo gaat worden. Ga je nog een beetje vol? Een beetje fris, maar ja, precies wel vol te houden. Normaal gesproken neem je natuurlijk misschien wat filmpjes met je telefoon van wedstrijden, maar nu kan je helemaal in scène zetten hoe je eruit ziet. Doe het. Ik zou maar echt zo goed tegenaan kijken. Hij gaat nu trappen. Doe ding mee, hoor. Ik geloof je. Kom nog best hoog. Hoppakee, terug naar de keuken. Nou, dit is ook lekker. We hebben hier een nieuwe superster. Wat vond je ervan? Ja, was leuk dagje. Het eindresultaat mag er ook wezen. Alleen rest ons nog één ding. En dat is excuses aanbieden aan jouw date. Wat dacht je ervan dat wij nu nog heel eventjes een bosje bloemen gingen kopen voor haar? Ja, en dat jij echt super goed aan je date kan beginnen. Precies. Goed idee. Kom, succes! Oké, jij hebt band beklommen als een malle. We hebben opdrachten verzameld. We hebben dingen gekocht bij de Albert Heijn. Speciaal voor de promo video, et cetera. Met witte sokken. En we hebben de mooiste promofilm ooit van hem geschoten. En wat nu belangrijk is, zet in de comments neer wie jullie denken welk team heeft gewonnen. Uiteraard de team! Yes! Kijk eens jongens, we zijn lekker bezig geweest. Echt mooi. Ik hoop dat je blij mee bent. Ik hoop ook dat jullie winnen. Ja, zeker. Kijk, want jongens, we zijn tot diep in de nacht bezig geweest. Als je vindt dat wij hebben gewonnen, laat even in de comments weten. En reageer dan met Team Fashlab. Wij moeten natuurlijk wel even afrekenen voor die schoenen. En dan hebben wij één voor de ene schoen. En voor de andere schoen. Zo doen we dat. Vet. Oké, jongens, vond je dit een leuke video? Doe dan even een blauw duimpje omhoog en abonneer hieronder. En klik op het belletje, zodat je niks mist. Wil je wat met mij doen? Laat het ook weten in de comments. Tot de volgende keer. Later. Ciao.